Ja, welkom bij de laatste Neet op Vreed van dit hier. En we sluiten het hier al in stijl, want Johannes Rietma is mijn gast. En vanzelfs is er weer een mystery guest. En topkok Geert-Jan Vaatjes maakt het alle dagen eten voor de rich and famous. En hier ziet hij een hele kriestmeel dat voor elke een te betellen is. En dan wil ik wel weten, wat maakt het dan voor u? Een goedkope, maar luxe maaltijd is diamanthaas met stimstamp. Klinkt lekker. Nou moet het nog lekker worden. Nou, dat zit vers voor goed. Dit aanstal hier. Nou even lekker rauzen door de wieken van Friesland. Ja, we zeggen hem nog even voorbij komen in de Wiekelsjoch. Johannes, hij zit hier. Ja, maar de juryleden die zeggen het net in hem zitten. Ja, hij kon heus wel een poepkes jongen, ja, maar de voice, nee, dat wie die dan zeker net. Wekenlang kreeg hij bulten kritiek over hem heen, maar hij zet het terug. Hij zet het terug zoals die Friesen dat toch lekker eigenwies, kop in de wien en terugknallen. En toen zijn van die heel wieze Friesen die sms'en hun vingers blauw. En ja, toen had hij toch nog twadden. Een ongelofelijke prestatie. En ik wil wel zeggen dat heel Friesland de grutskop is. En ik denk dat wij even een applaus voor hem hebben moeten. Johannes. Dankjewel. Ja, dus even genieten van dat applaus. Die vriendin is er ook bij, Carmen Albada. Ik leuk dat je er bent. En die vriend, nee, uit de Keet. Ja. Echt speciaal dat die man er weer even bij binnen. Natuurlijk heeft hij altijd steunt. Maar het gaat nou de hele tijd door. Eerst even naar Carmen, even naar die vriendinnen. Ja, dit is hier wel een weekend denk ik, of net vandaag? Ja, het was een hele spannende weken. Ja, verleden week moest het nog beginnen om deze tijd heen. Ja. 4 voeren. Wat gebeurde er bij jou? Hoe zie je dat toen daar in Hilversum? Nou, ik ben net echt zenuwachtig. Ik heb er alle vertrouwen in. En het is wel aardig goed gekomen. Ja. En nou is het, ja, dat wist dan twadde uiteindelijk. Wat heeft je deze week eigenlijk al hier doen? Ja, alles even op mijn rijtje zetten eerst. En even de rust ik weer even pakken, want je bent een hele week alle radiostations wat voorbij. En ja, al dat gedonder waar je die weken krijgt om het zo te zetten. En, dus ja, net zo volle sliepen. En op laatst dan schouw je de hele nacht nog wat terug, want dat feest nou, dat wil ik niet doorslaan. Nou ja, dan het weekend wat terug. En ik heb mijn eerste optreden zo hand, dus dat ja, Ponypark Slagharen. Ja, daar heb ik juist die jongens in. Ja. Ja, volgens mij eindig je daar als artiest, of niet? Ja, of je kent het dus beginnen. Dat is dus echt beginnen. Maar is dat een goede carrière stap? Nou, wat had hem gewoon, het weer gewoon een personeelsfeest. En het was eigenlijk hartstikke gezellig, dus ja. Een groot podium en alles. Ja, dat kost dus vier. Wie is er alleenig als artiest? Ja, er is gewoon een tape, spillentouw en ik vul het jelle oren gewoon op. En dan zeg ik even van die naar het oor. Ja. En daar is dan en dan zeggen ze, hier is Johannes. En dat is dus de echte ster. Hoe viel dat? Nou ja, hier in het podium op een jongen. Nee, daar loopt niks van. Dat is toch best even onkondigd. Alles is ik net. Ja, je wordt even onkondigen van, nou juist heb ik dan een verrassing daar. Dus ze zijn echt van, nou je weet al heel net wie het is. Nou, een paar hintel in de gaten zelf. Dus die schreeuwden dat al wat en jij het zelf wel en op lijst kondigt de jongen en dan start het nummer in en dan rent het podium op en klaar is. En al die ponies helemaal wild? Al die ponies helemaal wild daar, ja. De achtbaan 5 keer door de kop. Ja. Ja. Wie is er erbij? Nee, ik ben er net bij. Nee? Ik weer op stap in Grains. Oh ja, echt belangrijk natuurlijk. Maar hey, we horen wat jongen? Ja, deze hele weekend natuurlijk alweer. En eigenlijk alleen nog de vorige weekend, toen de hele week in Hilversum zit in het hotel, ja, dan sla je het even een oer. En voor de rest, ja, ben je gewoon thuis, no? Die jongens. Ja, maar dat is dan toch apart. Want je denkt van, nou, die jongen die is er alle dagen bezig. En die Nikke Simon, die fladderen de hele dag omheen. Hoe komt dat daar achter de schermen? Wat is bijvoorbeeld het contact met zo'n Nikke Simon? Nou, het contact, ja, dat is natuurlijk hartstikke goed met hen. Ik ken nog steeds hun nummers gewoon. En als er wat is, dan kan ik altijd bellen. Of bellen. En ja, die hele week ik, wij morgens nou, we hier een dag dat we opnames zien voor instartfilmpjes, hoe het er aankomst en dat soort dingen. En dan weer Nick en Simon dan ik bij en dan oefen je even en dan haal je die nummers helft nou even een keer terug. Nou ja, want ik hier op het lijst die ik een duet met hen in de finale. Nou, toen hebben we dat nummer even een paar keer teruggezongen, want ja, dat moet je even goed oefenen. En wat heeft ze daar geleerd dan?
Wat voor tips jou is dit? De beste tip die ze mij doen is om gewoon die zelf te blonen. Dat heb je van mij wel goed in het Ja, ik denk het wel. antwoord. Hè? Maar ze wat die toch echt, maar zang, technische dingen, kunnen die toch echt wel wat leren? Ja, shit, dus maar Nick en Simon is het hartstikke gezellig en altijd leuk en altijd gauw hoor. Maar ze hebben er ook wel verstand van die man en ze weten ook wel wat ze doen. En ze zijn altijd met z'n tweeën, dat is ook niet voordeel. We was eerst af bij Van Vels en dan bij Marco Bussato. En bij hun hij is altijd alle twee. Maar wie het ik, wat ik zeg, die laatste aflevering, en ze kwamen echt voor die op, hè? En ze winnen echt van die Nou ja, onder de strien. je staat je net van niks in de finale uiteindelijk. Tenminste, dat is mij altijd zo. De beste ik kom, ik vooral omdat de jury ook agressief is. En heel veel Nederlanders wie het er net mee is. Dus die hebben helemaal de eerste hand om mij terug te krijgen. Nou, en zij is uiteindelijk ook wat slagen. En toen zei Nick en ik op lijst van ja, je kent hem nou nog wel de groen niet trapen. Maar dat heeft uiteindelijk helemaal geen zin, want het publiek kiest af voor hem. Ja. Carmen, hoe wie dat voor die? Dan zusten de sting en hij treedt op zonder dat het echt maar wat voor zenuwen of moeite kost. Ongelooflijk vind ik dat, met al die camera's en dat spektakel. En dan zusten de sting. Dan denk ik, dat is meer Johannes. Ja, dat is meer Johannes. Maar verbaasde het eigenlijk dat hij dat kon? Ja, ik had eerst net dacht dat die Safir zou komen, maar... Nee, maar het gewoon het optreden. Dat nemen ze dan in het net Gay Freeze performen. En dat echt, dat... Ja, dat ken je wel. Maar dat kon je altijd al, dus daar stond ik net versteld van. Nou, had hij bijvoorbeeld in zijn tent in, want daar speelde het. Maar de bis begon natuurlijk bij het korps. En toen bij Bogeman Big Band leuk en zo groeide dan verder. Wie dat altijd zijn kwaliteit al? Dat hij zo'n seel of nou ja, dan een tent vaker, of dat hij die helemaal plat spelen kon? Ja, altijd lekker gek doen en de rest ging wel mooi. En hoe deed hij dat dan? Ja, gewoon, zodat het nou ik deed. Helemaal losgaan op het podium en de rest gaat wel mooi. Ja, en die lach. En de lach. Ja. Want we hebben zo'n filmpje van die, dat heeft opgestuurd. Dat heeft met twee maten die in. En dat is dat auditiefilmpje, dat wil ik even eens zien. Oh ja. Ja, dit heeft heel wat opsmieten, dit filmpje. Nou, dit filmpje zou ben ik er komen. Hè? Ja. Wat dacht je toen je hem dit maakte? En dat is het opstuurde. Dus van, ik heb wel een kans? Of wat wie niet die intentie? Nou, mijn hele idee achter de voice komt eigenlijk bij een maat van mij bij. En ja, die zei van, goh jongen, jou die is op je, wat maakt het uit? En als je zo hoe virus komt. Dus wij dat gewoon op, jongen. En ik weet eigenlijk die dag daarna weet ik alweer vergeten dat ik me überhaupt op, jongen, hier. Ik ga er helemaal niet meer benauwd aan. Op laatst kreeg ik een mailtje van, nou, dat was het uitnodigen. Dan ging er 12 van heel 1000 mensen die worden voor uitnodigen. Die gaan er al je voor op, jong. Nou ja, dan krijg je de eerste voorronde. Dat is dus gewoon maar 2 zangleraren die er om tafel zitten. Die besturen dat even. En natuurlijk is ik een beetje op het karakter van hier nou van het moet wel televisie blauw, dus moet ik leuk blauwen. Nou, toen kon ik nog een keer weer omkomen. Nou, toen heb ik weer 2 nummers voor een dien. En toen zeiden ze, nou, we die een mailtje houden, dan ben je net terug. En als we die bellen, dan mag je erheen. Ja, dat gebeurde, maar hier stond er op dat moment al het gevoel van, ik zong goed. Dit is goed genoeg? Nou, chef, toen ik die vooraudities die hier hun nooit iets van, nou ja, die jongen die kennen er eigenlijk niks van, wat me weer nou mooi. Het is misschien leuk om eens een keer deel te zetten, maar zijn gevoel heb ik nooit. Ik denk van, ik doe het op mijn eigen manier en mensen houden ervan om te zien hoe ik het op mijn eigen manier doe. En net, maar wie is tevreden? Hoe was die eerst? Ja, ik ben wel tevreden over hoe ik het doe. En het nooit ergens intens van nou... Ik heb nooit gehad dat wij met de band ergens voortwinnen van, nou jongens, dit klonk echt op strand. En, meer de goede kant dus van het verhaal? Ja, meer de goede kant, ja. En ik heb wel het idee van, als ik naar mijn blind audition nog weer waarom en ik zie naar de finale en alles hoe ik qua stappen verder gegaan ben, kan ik wel zeggen dat ik wel erin gegroeid ben. Dat het uiteindelijk steeds beter gaat. Want dat je het uiteindelijk komt, er was natuurlijk zelf, ik zie dat is beter wist. En als dan juist wat die juryleden hoe die zezen, dat vond ik, nou ik vond het persoonlijk wel heftig. Ik denk, dat is maar jaren als het is. Ik ben het, hoe stout dat hier, Carmen? Hier is dan pikken, dat is echt, wat zou dat mees? Want ja, dat wil die Treintje Oosterhuis, die dan zou van heel netjes van, nou, ja, best leuk jongen, is dat ik net jongen. Ja, maar ja, hun hadden verstand van. Ik vond het wel sneu. En ik net altijd terecht. Maar ja, hun
En ben professional en ik net. En hij zit beter jaar als mij, denk ik dan Maar stekt hij dat dan net? Als testist? Dat ze succes? Ja, Claire, de eerste keer zie ik echt bij de allereerste live show. Toen stond ik dus ook echt onderaan in de pool. Toen had ik echt zo'n idee, nou ja, Claire, had hun die oren beter vinden. En dat, nou, ik vond die oren vond ik niet meer. Ik bedoel, ik heb het op net iemand onder te merken die maar die een het aan die voice. Want dat winnen al je muzikanten natuurlijk. Maar ik had er wel bij gedacht van, ik sta onderaan. Nou jongens, het weer leuk was. En nou, ik dan even de eerste live show maar die. Nou, toen kwam er niet 60% in beeld dat ik wel terug ging. Dus, Maar heeft dat dan mooi hoe die is of maar hoe jongste maatje? Nou, qua jong is het gewoon op mijn eigen manier. En mensen vinden het misschien leuk om nou te zien hoe ik de oude muziek weer een beetje doe. En net het, ja, de dance muziek om samen te zeggen van deze tijd of nou, de Diana en dat speel alweer. Dan heb die oude vrouw al in. En ik heb mijn eigen ding die en misschien is het mooi om in die eigen ding te blowen dat mensen dat ik wat omlakken. Ja, dus het die zelfvertrouwen helemaal net schijnt of zo, die pille eerste uitzending. Nee, en ik weet ook wel dat de televisie is, dus dat treintje wat zaait of rol of zo, dan denk ik van ja. Nou, ik luisterde er eigenlijk niet eens naar. Ik stond er maar wat ik in hiezen en weer van het podium ook ging. Nou, maar ik heb het ook al niet vriend, vregen ze zitten hier. En die zei ik al hier van nou nee, het is geen show van hem. Karel, daar heeft hem altijd ophellen, hè? Ja, we zijn Pekerman maar ombrengen. Ja. En dan hier die nooit de behaalde van in, dat die zei van dat vreselijke rot mee is, wat zit ze te lullen? Hij loopt er op zich weinig van on. Ik denk dat dat het sterke punt is en hij bleum er zelf ook wel bij. En nou, ik denk als je dat net doet, dan kom je zo vier ik net. Ik denk dat dat wel een heel belangrijk punt is. Maar heeft hij nooit eens een paar keer wat in die auto's zijn? Ja, je zou dan ik wel behalen aan sterker van waarom zeggen ze dan net een wat motiverende dingen. Ja, ze zeggen dan wel van ik vind die hartstikke leuk en ik wil graag maar die mooi. En, maar ze kregen het altijd aan en dan zeggen ze dat het vals is en zeuren ze erover. Maar ik denk als dan naar die oren, als het dan weer waarom je storen dan en dan juist goed naar die oren, die zong ik vals. En die prijzen ze voor de hemel in. Ik denk, en dan juist ik echt wel dat er een peer binnen die look elkaar helemaal voor. En dan beginnen ze wat op Johannes wat oud te krijgen. Ja, ik vind het jammer dat ze dat doen, onprofessioneel denk ik dan ik. Maar ik denk, wat voor een punt is het nou? Waar gaat het nou eigenlijk om? Ja, want Jaring, we hebben ook beelden van Jimmy die Kate. Helemaal surfen onder het sms'en. Wat wist het ook niet? Ik heb de telefoonrekening nog net hebben, jongen. Dat denk ik maar net. Want hij verzint het om aanzien, hè? Pony Parks Hagen. Dat tikt er aardig om, hè? Dus ik is al eventjes... Dat komt wel goed, ik stuur hem wat terug. Zullen we even zien, nog even een liedfilmpje nog van hoe dat ging met die sms-rij. Dat is leuk. Dat is mooi te zien. Lege cijfers. En dus stiert de vreune ploeg klaar om Johannes met sms'kes een ronde verder te helpen. Een hele protte sms'kes. Echt. Een hele protte. En het liep er te helpen. Een van de kandidaten had 84,1% van de stemmen kregen. Maar waar? En Carmen, ik zie dat helemaal glimmen. Ja, nou, mooi toch? Ja, mooi dat iedereen hem zo steunt. Maar wie dit echt iets van, nou, lid van de lullen van pakken ze wel. Dit kennen wij emotioneel. Hier is dat het gevoel dat ik heb in die tribune, of ja, we zien een tribune toch? Nou ja, het is gewoon, we hebben massaal gestemd en meer kersten net ontwaan. Nee. Nou, het is nou duidelijk, er is nog een carrière, dus het is helemaal volboekt. Zit hem volgende week nog wel? Maar Christ en Altenij? Ik heb geen idee. Nee? Hoe zit het? Hij is nou een optreden, de Efteling? De Efteling? Nee, ik heb de Christdagen en Altenij vrij gewoon, maar voor de rest ben ik voort. En onderwijs heel Nederland eigenlijk terug. De meeste optredens die ik nou eerst in heb, dat is wat Drachten en Lemmer en mooi wat in de buurt. Maar ik wil carnaval Noord-Brabant straks zeg. Ja. Daar moet je al heen. Ja, wat is het punt onder horizon west of van Zuid? Daar wil ik heen. Zwarte Cross. Dat lijkt me wel wat om dat te spelen. Hallo, dat was toch Ahoy vol? Nee, eerst de Zwarte Cross, no? Dat is het. En komt het goed? Komt het goed met hem? Bleef hij op een groensteen? Zat hij nou zit? Ja, kom maar goed. Ik hou hem wel op de groen. Ja. We zoeken nog een heel verhaal van hoe al die famkes, al die fans, dat doen we maar net. De tiet zit erop. Maar je bleef mooi bij elkaar en nuchtere Fries. Dat is wel mooi. Daarom. Dat race staan ze nog op. En dat doen we dan omdat de minuut er net is. En we zeiden van nou, dan kan Johannes die we mooi eventjes een Christ noemen spelen. Maar ja, hij zei wie is, had ik geen zin in. Dus dat doet hij net. Maar hij speelt het wel wat, hè, Johannes? Ja, ik speel wel. Er komt wel wat. Oké. Dan is er naast natuurlijk ook nog die mystery guest. En
Ja, je kan het dus net roeken, maar het roekt je er echt al een beetje naar Christ. Heel lekker stukje vlees. Dus de betekent dat Geertje en Vaatjes goed aan de gong is. En 2012 gaat de boeken in als het hier van de bezuinigings, de ontslagen, de voedselbanken. We hebben hier van alles hier rond deze tafel behandeld wat met die crisis te maken heeft. Dus daarom tochten wij, zou het net aardig wezen om een topkok een mealmaatje te litten dat er heel chic uitziet, maar net een soort kost. Ja, wat een topkok is het zeker. Hij zit heeg in de lekker, de heegste van Friesland. Ja. En krijg net een Michelinster, dan was het net een volle hè? Nou, dat maakt natuurlijk, ja, daar ging je voor. Dus dat is het doel. Dus je moet ook een doel in het leven houden. Dus laten we hopen dat het ooit nog eens een keer Safir mag wezen. Ja, daar ben ik, want 2012 wie voor die een prachtig hier. Eerst persoonlijk, waarom wie het? Persoonlijk omdat ik ben heidwurren en ik ben trouwd in hier, dus dat is wel heel bijzonder. Dat moest ik? Ja, we moesten heel snel trouwen. Ik geloof dat 3 jaar weekend daarna dan weer geboren. Dus Lietsmantje is gewoon prachtig. Ja. En dat is gewoon het allermooiste wat je mij mensen kennen. En daarnaast op Lauwerswold, we toch wel een goed hier aan. Ondanks de crisis, ondanks de moeilijke tijden. Ja, dan moet je creatief zijn. Ik denk dat we dat goed doen. Dat zit in de eredivisie van het Itensieren. Dan maken ze geruchten die, denk ik, van mensen. Die betalen je er misschien wel €200 op miljoen voor. Dat is voor een heel soort mensen in de crisis die het misschien een maand lang watskippend van. En toen wij daar belden, zei ze dat wil ik. Ik wil eigenlijk wel van het stempel af. Waarom vies het leuk om voor u wat te maken wat elke niet maakt? Nou, omdat ik denk dat we trots wezen moeten op een bedrijf als Lauwerswold. En natuurlijk wat wij doen is oors. Dat is bij Sportclub Heerenveen ik. De trainers ik oors dan dat ze bij de plaatselijke VV werken door. Maar we doen het op een hoog niveau. En daar moeten we trots op wezen. En ik vind het juist leuk om mijn hele producten te werken. En juist uit de regio, uit Friesland. En daar ben ik heel trots op. Dus het is net heel oors dan ik thuis ik kook of bij vrienden kook. Nee, eigenlijk doe ik hetzelfde. Maar ik krijg wat meer mensen in de keuken en het krijgt even wat oors al. Ja. Nou, genoeg praten. Ik wil nou zien wat het maken heeft. Want het is een soort van hazen. Ja. Maar zo'n varkenshaasachtige spul. En dat vind ik altijd heel duur. En daar heeft zijn, dit is echt een low budget etensiederij. Dit kan elke die het misschien maar een paar euro voor de crisis die kan dit wel. Nou, het is diamanthaas. Nou, het is eigenlijk zo mooi want in de volksmond is het jodenhaas. En de jodenhaas komt, het is van de voorpoort van de ko. Ja, als je het grote stuk en het lietstuk. Het komt van de voorpoort van het Runtal. En vroeger mochten ze namen ze het jodenhaas omdat de joden het mochten eten. En wij werken er wel graag mee omdat het een goedkoop stukje vlees is. Het is heel geschikt voor steak-tartare, wat ik maken ha. Dus hier staan ze even niet? Ja, deel ik 7 minuten. Gewoon rauw vlees. En wij broeken het ook wel van dit. Gewoon maar wat kost dit nou dan? Ja, dit is 12, 13 euro de kilo. En als dat omrekent naar de supermarktprijs, dan krijg je van dat yield hartstikke een tataatjes is. Maar je neemt alleen maar op wat in de schap lijkt. Dus dit is vrij goedkoop. Als ik nou net een soort yield heb, dan kan ik nou naar de slachter en dan zeg ik dan wat van dat diamant spul. Ja, en dat is heel goed te doen. En wel een smaakvol stukje vlees. En dat is belangrijk. Het had meer structuur. Hè. Dus je moet wat meer kouwen. Maar door dun te snijden, mooi te bakken. Ik let het even rusten onder aluminiumfolie, dat die mooi tro loopt. Ja, dan haast een geweldig stuk vlees. Oké, cameraman, kom hier eens. Want dit is iets wat wij natuurlijk wel eens hebben. Maar komt het vaak even niet zo'n poeder heen? Dat is dat het zelf snijdt. Ja, maar dat vind ik dus als een zonde. Er was zulke mooie groenten. Alles wat je ziet komt uit Friesland. Dus mijn leveranciers die leveren dus per keer per week aan. En alles wat we broeken komt uit Friesland. Dus dat kent u ik. En je moet soms even een ziekje en even schenken van oké, waar kan ik dat vinden? Maar zulke mooi product. Ja, doe maar. Maar die kweeappels die groeien boven de trein van Omroep Friesland. Dus wat ben dit? Kweeappels. Ja, ik had deze maar zit opdrinken dit? Nee, het zit op zoer, dus... Nee, dan komt het goed. Nee, maar een geweldig mooi product. En via de leverancier in Donkerbroek kan ik er gewoon een goed omkomen. En we maken daar kompot van. En we broeken het van vlees, we broeken het in dessert. We doen er alles mee. Oké, en dat is dus goedkoop al hier. Dat Hutsel Strommelkoor. En wat heb ik aan zijn een liedje 10 minuten na de mystery guest. Wat maak ik een hapje van, hè? Dan heb ik stimstamp. Dus kijk, zou ik op thuis altijd bij uit de mem kreeg. Gewoon rauw aan die trotty rappels in. En daar hebben we wat Friese mosterd bij. Natuurlijk de woordbandjes, de Friese woordbandjes erbij. En ik ga een beetje vinaigrette, een dressing met augurk en Friese mosterd. Dat is gewoon smaakvol, heerlijk. En dan hebben wij een meal van? Hoe duur? Nou ja, 12,24, 12,50, meer is net. Dus...
En had ik een bedij keepie in het restaurant? Ja, dan komt je een leer erin en dan... nee. Zo, dat hoeft net goed te wezen. Dus het is ook net dat wij alles terugrekken naar de gast staan. Daar ben ik eerlijk in. Dus een reële ding. En nou, lekker gewoon goed betaalbaar. Ja, absoluut. Nou, dat was nog even verder, want het is nog lang net kleer. Nee. En we moeten al hier even een beetje pro. Hij heeft jullie iets heerlijks. U draait voor u. Nou is het tijd voor de mystery guest. En dan jou ook nog even tekenen. Mystery guest. Bist toch eens de eerste die de vraag heeft stellen? Oké, dan zit ik erbij denken. Ja, de mystery guest. Altijd spannend. En Geert-Jan Vaatjes had de eer om de eerste vraag van de laatste keer in 2012 te stellen. Ik zou eens vrij is het een man of een vrouw, maar dat is shock. Dus, maar is dat creatief wezen? Ja, ik vrees dat ze uit de sportwereld komt. Ja. Oh, dat klinkt wel mannelijk. Sportwereld. Ja, dat krijgt, ja. Is het een bodybuilder of zo? Ja. Nee. Ik ga hier even naar de man van de keetje. Ben je toch natuurlijk? Stel eens een vraag. Wat voor sport? Ja, dat mag het vrij, maar dan gokst even wat. Doe het gewoon. Turnen. Nee, doe het een reetrien. Nee. Is het een typisch Frieske sport? Ja. Nou, hier staat hij wat. Ik weet wie dit is. Wist of het? Nou, zeg maar. Marit Bouwmeester? Is het Marit Bouwmeester? Ja, nou! Zilver medaillewinnares. Hoi. Kom maar verder, Maritje. Hoi, mooi dat is de best. Ja, goh, zeg maar een Olympisch zilver medaille winnares. Ja, zo zeker het goed, hè? Ja, Nou, welkom. dank je. Ja, ik vind het wel. Dat is je toch haast nooit in Friesland? Ik ben er net zo vaak. Normaal zit ik rond deze tijd altijd in Australië. Maar nou naar de Spelen ga ik het even rustig tot en mei april. En de Christek bij die Hoitem of bij die Vreun, wat dost? Ja, Christ vier ik in Watten, gewoon bij mijn familie. En dan Altenay in Boetelaan. Oké, waar? Sydney, Mardien? vriend. Ja, dat is de Sir, hè, is dat? Of zit het ook alweer? Nog net volgens mij. Oh, hij had er 4 keer... 4 keer goud, 1 keer zilver. Oh, oké. Ja, nou, ik weet niks hè, vandaag. Dus ik zit maar wat te gokken nou. Maar, en ik wil hopen door die vragen. Want die vragen die maken toch mensen die wel wat van hij weten. En ja, dat kan alles wezen. Dus dan maar zelf draaien en dan bepaalt het lot wat voor vragen ik stel. Dus jou er maar in Jenk staan. En die rede vraag is persoonlijk. Deze ek, maar die is dan ook nog wel wat gemeen, zeg maar. En die witte is van Oedemiens kip of zo. Ja. Nou, dat juist het wel. Laat het maar hoe die binnenkomen en gewoon vertellen. Wat is die grootste flater? Oh, mijn grootste flater. We beginnen goed, jongens. Dit is altijd leuk, deze. Nou, net echt een flater. Ik denk het meest opmerkelijk wat ik nou mooi heb maken is dat ik bij de buren in de conifeer daar zit maar de auto omdat ze glad weer. Dat weer wel een... dat weer wel een van mijn opvallendste ding. Ze hebben je wat onderzet. Wat met de Engelse koninklijke familie? Is daar wat maar gebeurd? Oh, ja. Ja. Ja, ik kreeg voor de Olympische Spelen hier een Olympic bal voor Engelsen in Engeland. Dus ik ben met mijn vriend mooi. En we zien mijn vriend hier net verteld dat prinses Anne aan de tafel ziet, want ze kon ik dit vast net mooi. Dus dat wist ik net. Dus ik kwam aan die tafel en ik stelde me gewoon voor en ik echt, hello, nice to meet you, how are you? Dus dat was een beetje gênant. Je wist helemaal net wat het was? Nee, ik had totaal geen idee. Had ik totaal net verwachten. En de mama natuurlijk zei ze, Your Royal Highness. Dus ja, natuurlijk. Dat was behoorlijk gênant, ja. En wist er letterlijk op wiest toen die vriend? Zou die ook van toe je te bellen? Maar even dit en dit zei ze. Nee, hij vond het vooral heel grappig. En hij dacht dat zij het wel leuk vond omdat ik meer heel nonchalant was. Maar ja, zelf kook ik natuurlijk wat rode groenzakje op dat moment. Heeft ik maar gepraat? Net heel volle, maar wel wat natuurlijk. Vooral de Olympische Spelen die nog stonden te gebeuren. Ja. En volgens mij is hij een nicht die ik mooi die aan het spelen in de hindersport. Dus dat is erg interessant. Ja, leuk. Nou, dan mag je het wel draaien. Ik denk dat er vast nog wel een vraag tussen zit over Olympische Spelen. Zitten er, dit is weer gebeuren er wel eens dingen in dat Olympische dorp waarvan ik nou iets net vreetje maak? wij hebben net in het Olympische dorp niet. zitten. Nee, we hier in een apart Nederlands huis. Dus daar is nu En daar gebeurde niks. Nee, geen spectaculair ding. Oké. Wordt Ben Ainsley de height van die band? Oh. Zo, Ja, ze gooien ze er gewoon in, hè?
Ja, steeds nooit. Nee. Nou ja, ik weet het op dit moment net, want ik ga echt nog 4 jaar hier terug. Dus ik ga sowieso naar Rio en ja, het was nog net bij wie levend. Maar ja, misschien naar Rio of daar nooit. Dus... Want het begint dan nergens te borrelen in Seesma. Nee, ik zit er nou, op dit moment totaal net met mijn gedachten. Nee. En die vriend? Want die is wel wat ouder, toch? Ja, die is wat ouder. Maar ja, hij had het nou heel druk met de America's Cup. Dus hij had nou een punt zetten achter zijn Olympische campagne. En hij focust zich nou op de America's Cup. Maar ja, het grote doelstelling, dus hij zeker al zijn tijd voor nodig Ja, hebben. nou ja, dat surfen we dan vanzelf wel. Dat lezen we wel ergens in een krantje, toch? Ja. Dat was maar lekker privé. Zullen we nog een keer draaien? Oké, komt-ie. Ja. Oh, die hoop. Nou, deze valt dan nog weer wat mooi dan wie. Die is nog wel pittiger. Wacht even, ik zal even nog nou, ik doe hem toch. Bist ik verloren, nou dat is het zilverwoen. Nee, bist ik verloren, nou dat is het zilverwoen hast in Stefan Goud. Ja, ik denk dat ik nog gehaaide ben worden. Dat kent toch net? Ik heb daar eens een keer in de filmpjes gezien. Nou, dat was echt een trainingsbeest. Ik dacht echt van, nou, die vrouw die is zo fanatiek. Ja. Nog fanatieker? Ja, ik denk het is heel raar om te zeggen, want het is heel disrespectvol om tweede te worden. Want ik weet het echt, ja, ik wil gewoon per se eerste worden. Ja. En ik heb echt het idee van, ja, ik wil verlenen, ik ben de eerste verliezer. En dat is wel echt een heel naar gevoel. Hashtag wat wij net weten naar de tijd. Was het nou wel vertellen worst? Heeft iets stikken maken of zo? Of? Nee, zo ben ik net heel erg. Maar ja, ik ben wel echt een paar keer goed losgegaan in de fitness. Maar ik ben wel goed in mezelf uitbouwen. Maar dan heeft dat net, dan zie je dat net in stappen of zo, of wat oors. Het is echt fysiek afbeulen. Ja, ik heb wel ter plekke toen proberen mijn roertrom in te slaan. En dat gebeurde net, dat woorde net. Dus daar werd ik eigenlijk nog chagrijniger van. En toen werd ik, toen op een gegeven moment, ja, ik word heel blij dat de familie erbij is. En maar heel wil ik het wel vieren. Maar toen werd ik nog trom, ik weet niet of je dat filmpje kennen, dat ik me trom in Giek op boord slaan. Ja, dat heb ik zo, ja. Ja, dus dat, alles ziet wel een beetje shit. Toen dacht ik echt van, nou, ik heb wel vliegtuig naar huis. Ja, maar ja, het is 4 uur Wessa. Dat kist weer, tweede worden. Ja, zeker. Zeker. Maar de reis naar daar is wel echt heel leuk. En ik denk dat ik het 1 keer dier had, dat ik wel meer genieten kan. Nou weer het vooral heel geforceerd. Het is maar echt doelstelling helden. En ook ik hopelijk meer van de reis genieten. Oké. En 2012 was toch nog een hechtepunt voor jou. Wat wie dat? Als het uitkiezen moest. Ja, 2011 maar net, hè? Nee, ja, toch wel de Olympische Spelen. De Olympische Spelen is echt fantastisch om mooi te doen. Ik hier van tevoren als sporter zijn heel erg naar beneden. Een soort van, ja, maar gewoon een evenement. En je met het doen wat je altijd doet. En ja, zo bijzonder is het net. Maar als je die eenmaal binnen, ja, dan is het toch echt wel heel bijzonder. Ja. Want iedereen is gewoon echt voorbereid, maximaal voorbereid op het hoogste niveau. En iedereen wil het heegst haalbare. Dus dat nou, en ik kan je vertellen, we hebben al hier voor appjes zitten, maar wie het vingers tenminste. En ik heb, zei ik, bij die race zitten. Hè? En ik denk een heel soort mensen hier in de studio. Dus er is hier heel wat afvlokt op bij ons in de studio, leuk ik. Maar bedankt dat je er wist. Ja, en ik hoop dat je een heel soort succes hebt, want er mag flink trainen. Dus. Ja, we zijn flink aan de bak. Ja. Dus mijn coach al in Rio West. En nu is het voor mij aanstek tijd om weer een paar maanden terug te brengen. Oké, en wat is maar Christ? Nou, maar Christ liet ik me denk ik wel even gaan. Het kind ook nog. En dan nog goede voornemens. Ja, dan begint het in januari weer. Okay. Nou, tegen dank voor die komst. Succes met alles. Ja, dankjewel. Wil maar zitten, hè? Ja, want ik wou nou eindelijk proeven wat hij maken heeft. Toch een hele goede kok. En ja, dat heb ik net zo vaak. Dus het vind ik wel lekker om eens even te proeven. Geert? Oh, er valt wat uit. Ja, dit ziet er lekker uit, Geert. Oh, ja, toch? Lekker rauw. En ondertussen gebeurt je volgens mij wat in de studio. Want ja, we moeten het eigenlijk een beetje vieren dat het de laatste is. Maar dat we weer omkomen dat het Christ is. Tegen dank. Ken ik je zo wat van proeven? Ja, zeker. Is het leuk dat wij gewoon dorpsgenoten binnen? Ben je een dorpsgenoot? Ja, bij Watten, dus ja, absoluut. Nou, ze zit er zat. Ik ben nog net zo lang in Watten, dus maar... Zij kent hij dus echt niet, hè? Nee. Dat ding staat, maar dit is niet zo. Nou, dit is het, dus ik zal het even chillen. Het roekt lekker. Moet ik wel bedrinken natuurlijk straks, hè? Ja, we moeten wat bedrinken. Ah, dit ken ik nooit op televisie. Ja, het is lekker. Ja? Nou, is het nou lukt. Diamanthaas, hè? Diamanthaas, ja. Maar wat pieper, proef ik. Ja, peperke erin. Nou,
Ja, Stimstamp, de woordbjantjes. Ik eet aansnijden via. Goed zo, ja. Ik vond het hartstikke mooi dat je wies. Daar sta je een stopkok, kist, dat het decoors kan. Ja, absoluut. Dat het al je net zo duur en... Nee. Ik denk dat het wel heel belangrijk is van Meesting. Dat het, tuurlijk, het is prachtig mooi hoe het al op Lauwerswold gaat. En dat is het leuk ziet. Dan moet je versparren, vind ik. Hè? Dus kijk naar een concert daarin. Dan moet je versparren. En vuist op Lauwerswold kan gewoon... ja, wij vinden het gewoon lekker om thuis normaal te eten. Nou ja, dit dat kan goed. Oké. Hey, proost. Werkse, want dat zal wel gebeuren. Ja, mensen, het zit erop. Voor u in ieder geval, 2012 weer een geweldig hier. We hebben een heel nice programma eigenlijk op poorten zet. En ja, volgens mij weer het redelijk succesvol. Ik vond het in ieder geval heel leuk. Mooie kriesdagen en een prachtig uiteinde. En wij vieren het nou. Maar Johannes, ja, dat het voorbij is. Maar het is net helemaal voorbij. Hier in het dus we binnen nogal hier. De vrouw is er nog en Johannes is er. Zet hem op, Johannes. It was 1989, I thought I shot my hair was long. I got somewhere between a boy and man. She was 17 and she was far from in between. It was summertime in northern Michigan. Splashing to the sandbar, talking by the campfire. It's the simple things in life, like when and where. We didn't have no internet, but man, I never will forget the way the moonlight shine upon her hair. And we were trying different things. We were smoking funny things, making love up by the lake to our favorite sound. Sipping whiskey out the bottle, not thinking about tomorrow. Singing Sweet Home Alabama all summer long. Singing Sweet Home Alabama all summer long. Catching walleye from the dark, watching the waves roll off the rocks. See forever hold the spot inside my soul. We blister in the sun, we couldn't wait for night to come. To it that saving play of rock and roll. And we were trying different things.